Verkeerslichten Wansum in gebruik genomen. College positief over ondernemingsplan Kunstencentrum. Het is vandaag 3 april, dit is het PLMA-journaal. Vandaag zijn de verkeerslichten in Wansum op de Brugstraat officieel in gebruik genomen. Een lang gekoesterde wens van het dorp, waar toch niet iedere dorpsbewoner blij mee is. Net voor de herindeling veranderde de verkeerssituatie in Boxmeer, waardoor het vrachtverkeer in Wansum verdubbelde. Een onveilige situatie ontstond, waarbij voornamelijk schoolgaande jeugd heel goed moest uitkijken voor het oversteken. Een buurtbewoner kwam met het initiatief voor stoplichten ter hoogte van de Meerlose baan. Nu 2,5 jaar later ongeveer is haar wens en die van meerdere dorpsgenoten uitgekomen. Nou, het is een oplossing die zeg maar door 80-90% van het dorp wordt gedragen. En vandaar dat wij zijn gaan kijken hoe we hier de situatie zouden kunnen oplossen. Het is een provinciale weg en we zijn blij dat de provincie ook vorig jaar in augustus is komen kijken. En ook overtuigd geraakt is van de noodzaak om deze tijdelijke verkeerslichten hier te plaatsen. Toch is niet iedereen blij met de verkeerslichten. Er zijn buurtbewoners die al hebben aangegeven dat ze vinden dat de verkeerslichten niet op de goede plek staan. En juist bij bijvoorbeeld de afslag naar de C1000 zouden moeten staan. Toch denkt dorpsraadvoorzitter Jan Dene dat de aanpassing bij de Meerlose baan door het grootste deel van de inwoners wordt gedragen. Ik durf keihard te stellen dat hier 95% van de mensen blij mee is en dat het in ieder geval weer een veilige oversteek is. En dan blijft er nog 5% over, waarvan er 4% wat zegt en 1% gewoon niks zegt. En die 4%, wat zegt hij dan? Ja, dat zijn vaak de mensen die de beste stuurlui stellen en die weten achteraf altijd het beste hoe het had gemoeten. En dat is een beetje de klagers. Ik kan er eigenlijk niet heel veel zinnigs over zeggen. Gewoon klagers die overal commentaar op hebben, verder niks, zelf ook niks, geen initiatief nemen om mogelijk iets te doen. De verkeerslichten zijn overigens een tijdelijke oplossing. Op dit moment wordt hard gewerkt aan de gebiedsontwikkeling van de haven in Wansum. En met de nieuwe weg die dan ook wordt aangelegd, de zogenaamde rondweg, verandert ook de verkeerssituatie. En als die rondweg er ligt, dan zijn al die verkeersbewegingen, ja, dat wordt er een heel stuk minder. Het zijn er nu 13.500 en dat gaat dan fors omlaag. Hè? Want al het industrieverkeer en het doorgaand verkeer wat nu over deze Via Venray rijdt, dat gaat straks via die rondweg, de verlegde Via Venray zeg maar, gaat dat zich afwikkelen. De kinderen van de basisschool in Wansum die deze oversteek iedere dag moeten maken zijn in ieder geval blij. Zij kunnen nu veilig de weg oversteken. Bij de start van de nieuwe raadsperiode wordt er maximale spreektijd ingevoerd bij raads- en commissievergaderingen. De politici mogen voortaan nog maximaal 10 minuten het woord voeren. De fractieleiders konden er zich wel in vinden. Martin Leenders vond dat de regel ook moest gelden voor de wethouders. Het Venrayse College is positief over het ondernemingsplan van het Kunstencentrum Jeruzalem. Het biedt volgens de wethouder voldoende basis om de volgende stap uit te werken. Op dit moment heeft het kunstencentrum niet de armslag, niet de flexibiliteit om te kunnen reageren op de marktvraag zoals die er is. In het nieuwe bedrijfsplan is die ruimte wel daadwerkelijk gekomen. Er zit dus een hoop flexibiliteit in. Flexibiliteit van medewerkers, flexibiliteit van hoe om te gaan met projecten. En alleen daarom al geeft het voldoende basis om een volgende stap te zetten. Dus om daadwerkelijk te gaan kijken, kunnen we met dit kunstencentrum in de nieuwe variant verder voor Venray die cultuureducatie met name, daar rugbaarheid aan geven. Heeft u vertrouwen in de toekomst van het kunstencentrum? Ik denk dat het kunstencentrum in een heel moeilijk pakket zit. Er staan ook nogal wat risico's opgesomd in het bedrijfsplan en ook in het onderzoek wat eraan voorafgaande is gegaan. Ik denk als zij die stap kunnen maken, daar hangt het heel sterk vanaf. Dan denk ik dat het een hele goede basis is om verder te gaan. Het hangt er echt, het valt of staat echt met kunnen zij die stap maken naar een vraaggerichte, meer marktgerichte organisatie, dus van productgericht naar vraaggericht. Op 15 april wordt het voorstel in de raadsvergadering gedaan. Als het wordt aangenomen, dan komt er vervolgens een raadsvoorstel met een uitgewerkt plan. In dat plan wordt ook de voorfinanciering opgenomen.
Tot zover het PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Hier en daar kan er tijdelijk wat regen vallen. Morgen is het overwegend droog en wordt het vrij warm met 21 graden. In de namiddag en avond raakt het bewolkt, gevolgd door buien en langdurige perioden van regen. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.